Hallo! Hallo allemaal. En leuk dat jullie kijken. Blijkbaar zijn jullie net zoals vele anderen geïnteresseerd in hoe we het toch aanpakken rondom de scholing van onze kinderen. We krijgen hier regelmatig vragen over, zowel onderweg, maar ook op de socials. En na 2,5 jaar bijna onderweg te zijn, leek het ons een mooi moment om daar eens wat meer over te gaan delen. Eerst even wat meer over de setting waar we hierin zijn. We zijn dus in Alaska, nu zo'n 2,5 week. En we hebben super weer gehad tot nu toe. Zeker. Bijna iedere dag heeft de zon zich wel laten zien. Maar ja, Alaska staat meer bekend om zijn wisselvallig weer natuurlijk. En zo zitten we alweer 2 dagen in de regen. En dus een prachtig moment om deze video op te nemen. Het is hier echt, we zitten op een prachtig we zitten op een prachtig plekje. In een droge rivierbedding, bergen om ons heen. En ik zal onder de video een mooi stukje monteren hoe het er hier uitziet als het dus niet bewolkt en mistig is. Want het is echt wel een plaatje om te zien. En onze kinderen die zitten in hun bed een filmpje te kijken. Want ja, zo'n regenachtige dag, dan is het ook wel leuk en lekker om een lekker filmpjesdag te hebben. We nemen jullie mee zo stapsgewijs mogelijk in ons hele verhaal. Om ervoor te zorgen dat we zo min mogelijk overslaan. Nou, hoe zag de situatie eruit voordat we op reis gingen? In april, mei, juni 2020 zijn onze plannen begonnen te borrelen. En Nienke was toen 2,5 en Carlijn was nog geen jaar of is net een jaar geworden in die tijd. Dus we waren echt nog totaal niet met onderwijs bezig. Ook toen we vertrokken, toen was Nienke dus 3,5 en Carlijn dus bijna 2. Waren we daar ook nog niet heel erg mee bezig. Ons plan was in eerste instantie om voor 6 maanden te gaan reizen. We hadden ons huis verkocht. En wisten dus ook helemaal niet waar we weer zouden gaan settelen. Waar, hoe, wat. Geen idee. En dat hebben we ook gewoon lekker opengelaten. We dachten dat zien we straks wel als we terugkomen. Vlak voor Nienke's 4e verjaardag. En dan aangezien ze toch pas leerplichtig zijn met 5 jaar. Hadden we daar gewoon ook prima de tijd voor. Om uit te zoeken hoe we dat dan verder gingen doen. Ja. Dus zover de situatie als het was. Nou, iets meer over de leerplicht. Want hoe zit dat nou in Nederland? Vanaf 4 jaar gaan kinderen in Nederland eigenlijk allemaal naar school. Maar pas vanaf 5 jaar zijn kinderen leerplichtig. Dus tussen hun 4e en 5e jaar kun je een kind ook gewoon meenemen op reis als je dat zou willen. Na 5 jaar, dan wordt het wat lastiger. Dan zijn er eigenlijk 3 opties. Nou, optie 1 is een kortdurende vrijstelling voor een reis. Nou, zoals wij dat hebben begrepen is dat eigenlijk bijna onmogelijk. Ook al wil een school en leerkrachten meehelpen in het ondersteunen van het onderwijs, kan een leerplichtambtenaar daar gewoon juridisch geen toestemming voor geven. Behalve als er een reden is voor immigratie. Dus als je dus op zoek bent naar een land waar je wil gaan wonen en je geeft dus aan dat je daarom dus op reis wil. Dat zijn, zoals ik het begrepen heb, zoals wij het begrepen hebben, de enige manier om deze vrijstelling te krijgen. Dan optie 2 is eigenlijk een vrijstelling op basis van levensopvatting, levensbeschouwing, religie. Ja, die is vrij breed. Waarbij je dus eigenlijk een aanvraag doet waarbij je moet beargumenteren dat de school in een x kilometer van je huis niet passen bij jouw levensopvatting. En dat moet je geloof ik ook ieder jaar moet je dat opnieuw aanvragen. En zoals het al klinkt is dat dus eigenlijk ook geen manier of geen, hoe zeg je dat? Ja, dat is niet bedoeld om te reizen, want als je reist dan zit je niet in een specifieke omgeving, maar het is gewoon echt bedoeld voor als je bijvoorbeeld je geloof niet aansluit bij de scholen of je levensopvatting. En dat mogen dan ook geen inrichtingsbezwaren zijn, dat bijvoorbeeld de school zegt van iedereen heeft maar een half uur speeltijd of dat soort dingen. Het moet echt gewoon om de opvatting van de school gaan. Ja.
Nou, dan de derde optie, dat is het uitschrijven. Het uitschrijven uit Nederland. En dan ben je dus voor de leerplichtambtenaren niet meer zichtbaar. En is dus eigenlijk de leerplicht ook niet meer van toepassing op het kind. En ja, die andere 2 opties, daar hebben wij ons ook niet echt diep in verdiept. Omdat deze derde optie eigenlijk de enige optie was voor ons. Want, zegt ook de wet, als je 8 maanden van het kalenderjaar niet in Nederland bent, dan moet je je uitschrijven. Dus voor ons gewoon een verplichting om ons uit te schrijven. En dan is de leerplicht niet van toepassing. En dan heb je ook niks met de vrijstellingsgronden te maken. Ja. Dan nog een toevoeging over de wereldschool. Veel mensen denken dat dat een alternatief is voor de vrijstelling. Maar dat is dus niet zo. Want de wereldschool is geen erkende school. Voor een stewet op de leerplicht. Hebben ze in het verleden wel een aanvraag ingediend, lees ik op een website. Maar die is nooit toegekend. Dus wat dat betreft is afstandsonderwijs in Nederland geen enkele optie helaas. Nee. En dat is best jammer, vind ik, dat wij daar, dat Nederland daar zo strikt in is. Zeker als je dus kijkt naar omringende landen, hè, ook hier in Canada en Amerika. Ja, het is eigenlijk gewoon heel gewoon dat kinderen thuisonderwijs krijgen. Heel veel mensen krijgen thuisonderwijs. En ook in andere Europese landen is dat veel makkelijker. Maar helaas niet in Nederland. Ja, voor ons had het toch niks uitgemaakt. Want als je het toch moet uitschrijven, dan geldt de leerplicht niet. En toen besloten om voor langer dan 8 maanden in het kalenderjaar te vertrekken. Ja. Waren alle andere opties niet aan de orde. Ja, klopt. Maar goed, op het moment dat je dus gewoon een reis wil maken van 3, 4, 5 maanden of 6 maanden. Nou, vind ik dat echt wel heel jammer. Want wij denken wel echt dat het heel verrijkend is voor een kind ook. En ontzettend leerzaam om even niet in die schoolse setting te leren. En ik vind het echt wel heel spijtig dat heel moeilijk is in Nederland. Eens. Het uitschrijven uit Nederland heeft uiteraard gevolgen. In het algemeen, maar ook in specifieke situaties. Zoek dit van tevoren altijd goed uit. Vervolgens besloten we om na die 6 maanden niet meer te settelen en om te blijven reizen voor onbepaalde tijd. En gingen we ons dus ook meer verdiepen in het stukje scholing. En ons eerste idee was altijd van dan gaan we met de wereldschool verder. Want dat leek ons een perfecte vervanging voor het onderwijs, voor school. Ja. Maar tijdens die reis zagen we onze kinderen ook gewoon heel mooi ontwikkelen. Hè, vanuit hun eigen interesse en hun eigen motivatie en alles wat we zagen en leerden in de natuur. En toen ik een telefoongesprek had met de wereldschool, toen werd ik daar eigenlijk negatiever over. Omdat er binnen de wereldschool eigenlijk geen ruimte is om je eigen tempo en pad en onderwerpen te kiezen. Het is echt wel dat je gewoon hun curriculum, hun jaarlijkse curriculum gewoon afloopt. En dat vonden wij eigenlijk zonde. We zijn gewoon in de situatie dat we met z'n tweeën heel veel tijd hebben met de kinderen. En dat we ze heel erg 1 op 1 kunnen begeleiden. En ook heel erg hun interesses kunnen volgen. En iedereen weet dat als je ergens heel geïnteresseerd voor bent, dat je dan het makkelijkste leert. En dat wilden wij gewoon heel graag blijven volgen. Ook op hun tempo. Ieder kind leert ook op een andere manier. Het ene kind is al veel eerder bezig met letters, leren lezen, rekenen dan het andere kind. En we vonden dat juist zo'n fantastische kans om dat op die manier vorm te geven. Dat ze echt op hun eigen tempo, uit hun eigen interesse gingen leren. En toen haakten we af bij de wereldschool. Omdat zij dus gewoon totaal anders werkte dan dat wij dat voor ogen hadden. Klopt. Nou, geen wereldschool. Maar wat dan wel? Nou, inmiddels waren we dus net na Nienke's 4e verjaardag. En besloten we dus om eigenlijk tot haar 5e jaar het allemaal maar eens gewoon op zijn beloop te laten. Om in ieder geval niet actief met haar te gaan zitten voor werkboekjes, werkjes of wat dan ook. En eigenlijk in het 3/4 jaar dat volgde totdat we dus naar Canada gingen, kregen we ook eigenlijk steeds meer zelfvertrouwen en vertrouwen in Nienke. Ja, Carlijn ook, maar die was natuurlijk nog een stuk jonger. Door alles wat zij liet zien, de interesse die zij liet zien om dingen te leren.
En dat ze ook zonder werkboekjes eigenlijk daarmee aan de slag ging en haar ding deed en gewoon de dingen wilde leren die je eigenlijk gewoon uit haar eigen motivatie. Ja. Ja, en we spraken natuurlijk ook met andere mensen die ook op reis waren, hoe hun het aanpakten. Maar ook met 2 leerkrachten die ons ook heel veel zelfvertrouwen hebben gegeven. En die ook ervaring hadden met het reizen. En dat we dus ook echt het vertrouwen kregen dat we wel gingen zien aan onze kinderen. Dat we hun signalen wel op gingen pakken. Ja. Daar kregen we eigenlijk steeds meer en meer vertrouwen in. En als je nu een label moet plakken op het onderwijsvorm die wij doen, dan zal dat toch unschooling zijn, oftewel self-directed learning. Ik vind namelijk het woord unschooling echt een vreselijk woord eigenlijk, want dat insinueert heel erg dat je dus niet schoolt, dat je dus helemaal niks doet en dat is niet zo. Ik vind self-directed learning namelijk een vele mooiere term, zelfgestuurd leren. Oftewel, het kind stuurt naar waar die wil leren. Ook dan betekent het niet dat je niks doet. Dat zijn misschien mensen die dat ook doen, maar wij niet. Nee. Waar wij heel erg bewust van zijn geworden. En begrijp me niet verkeerd, dit is echt een heel proces geweest. Het was niet dat wij van de een op de andere dag staan waar we nu staan. We zijn er nog steeds groeiende in. Maar we zijn wel veel meer zelfverzekerd erin. Ik bedoel, we zitten deze video op te nemen. Dat had ik me een jaar geleden absoluut niet zien doen. Nee. Maar wat wij heel belangrijk vinden is een hele rijke leeromgeving bieden aan onze kinderen. En rijke leeromgeving in de zin dat we dat ze getriggerd worden door verschillende dingen. Om te schrijven, om te rekenen, om te lezen, om dingen over de natuur te leren, om te knutselen. Wat je ook maar kunt bedenken. Want dat unschoolen, eigenlijk vind ik dat veel meer van toepassing is op de ouder. Want wij zijn natuurlijk gewoon heel erg gewend aan die controle, aan dat systeem. En dat toetsen is iemand op niveau. En dat is eigenlijk het unschoolen van de ouders. Om dat los te laten. Om te vertrouwen op je kind. Dat hij gewoon zijn eigen tempo volgt. Zijn eigen interesses volgt. En dat hij daarmee ook gewoon leert wat nodig is. Nou, nu was het niet zo dat we naar Amerika en Canada gingen en dachten, oh joh, we zien wel allemaal hoe het loopt. We zaten echt nog wel voor die tijd echt wel met een stukje onzekerheid van, hoe gaan we nou goed voorbereid op pad? Hebben we wel alles bij, letterlijk, om ze die rijke leeromgeving te bieden? Want Nederlandstalige boekjes, die vind je hier in Amerika niet zo makkelijk. Nee, precies. En zo hebben we uiteindelijk heb ik een stuk of 6 boekjes van veilig leren lezen, werkboekjes meegenomen. Wat beginnend leren rekenen boekjes, schrijven. Niet om als curriculum te volgen, maar eigenlijk net als dat we ook een soort van spel hebben met woordjes vormen. Als mogelijkheid om te doen, om te oefenen met letters en met rekenen als daar interesse voor kwam. Overigens is het niet moeilijk om particulier aan deze spullen te komen. Bij Heuting voor Thuis kochten we bijvoorbeeld veilig leren lezen boekjes en de set Getallen van de Wereld. Via Marktplaats kochten we verschillende AVI-boekjes. Want hoe zien onze dagen er nu uit? Dat is ook wel een vraag die ons letterlijk wel eens zo gesteld wordt. Wat betreft het onderwijs voor de kinderen hebben wij daar dus echt geen structuur in. Echt gewoon helemaal 0. Nog niet. Nog niet in ieder geval. We zien voor nu daar nog absoluut nog steeds geen noodzaak in om met ze te gaan zitten om dat te doen. Want tot nu toe komt dat echt vanuit hun interesse. Wij zijn eigenlijk gewoon op pad of niet op pad. En dan zijn we rondom of in de camper. En onze kinderen die gaan ook eigenlijk gewoon een beetje hun gang. En het grappige is dat we dus inderdaad oppikken wanneer dat ze ergens mee aan de slag gaan. En dat kan op de gekste momenten van de dag zijn. Hè? We zijn aan het wandelen en Nienke vraagt ineens, hoe schrijf je dit woord? Ze noemt ineens een rekensom. En dan zijn we ineens aan het tellen. Want wat we dan altijd doen is daar wel op ingaan. Het is niet dat we dan dat antwoord geven en dan stoppen. Nee, op het moment dat wij dus zien van Nienke zit in de auto als we aan het rijden zijn, is ze een woordje aan het schrijven.
schrijven, dan gaan we daar ook wel op door. Dan prikkelen we haar ook wel weer van, goh, maar hoe schrijf je dan dat woord? Hey, ken je nog een ander woord? Met welke letter begint dit woord? Of tijdens een wandeling dat we gewoon interessant of in de modder gaan schrijven en dat soort dingen. Ja, klopt. Dus dat is eigenlijk een beetje de manier waarop het onderwijs bij ons eruit ziet. En ja, dat kost ons indirect tijd, maar dat ook weer niet. Want dat gaat eigenlijk gewoon op een hele spelende wijze manier. Ja, de kinderen hebben eigenlijk in het algemeen gewoon heel veel vrije tijd om gewoon hun eigen plannen uit te voeren en hun eigen spel te doen. Waar we wel heel bewust rekening mee hebben gehouden, of dat zo in de praktijk toegepast hebben, is dat ze altijd togang hebben tot al hun speelgoed. Dat was eerst nog wel een uitdaging, want eerst hadden we alles bovenop liggen en konden ze er niet bij. En moesten ze, als ze het niet zien, is natuurlijk de vraag of ze dan ook mee aan de slag gaan. Maar dat hebben we toen een beetje omgegooid en daardoor hebben ze altijd wel toegang tot van alles wat eigenlijk. En bijvoorbeeld ook dit ding, dat is ik leer rekenen, waar ze dus met blaadjes en met cijfertjes dus allerlei sommetjes kunnen oplossen. En dit hebben we dus ook voor het leren lezen. Dus ja, je merkt ook wel dat ze dat soms uit het niets eruit pakken en daarmee aan de slag gaan. En dan spelen we daar weer op in. Goh, wil je ook nog in je werkboekje oefenen? Wil je nog wat anders leren of oefenen? Dan kunnen we je helpen. Ook knutselspullen, eigenlijk alles is gewoon binnen handbereik. En kunnen ze dus gewoon op hun eigen regie mee aan de slag gaan. En het is gewoon heel mooi om te zien hoe dat in de praktijk gaat. Ja, we kregen ook de vraag het verschil tussen onze kinderen en die op school. Ja, geen idee. Hè? De kinderen zijn niet naar school geweest, dus helemaal een antwoord op geven kunnen we niet. Maar wat ik denk dat wel een verschil is, dat onze kinderen echt vanuit die intrinsieke motivatie leren. En dus ook leren op het moment dat ze daar aan toe zijn. En dus ook niet voor dat moment. Hè. In Nederland in het onderwijs in groep 3 gaan ze allemaal leren lezen. Hè. Iedereen volgt min of meer datzelfde stramien. Ook als een kind daar eigenlijk nog net niet klaar voor is en daar misschien een beetje achteraan bungelt. Bij ons gaan ze daar gewoon mee aan de slag op het moment dat ze daar zelf ook klaar voor zijn. En we toetsen verder niet, dus wij hangen daar ook verder geen waarde aan. En het lijkt mij dat dat best fijn is voor hun zelfvertrouwen, hè? Dat daar dus geen druk achter zit. Ja, want ze leren natuurlijk ook heel veel vanuit hun natuur, in hun natuur. Hè. Ieder kind wil uiteindelijk leren lezen. Hè, want ze zien ons lezen, we lezen heel veel voor. We zijn op internet, op onze telefoon, dingen aan het uitzoeken, boodschappen, plaatsnaamborden. Daardoor worden ze getriggerd en gaan ze allemaal wel gewoon willen leren. En ook dingen over de natuur. Ja, daar hebben onze kinderen gewoon een enorme interesse in. Want ze willen van alles weten hoe het in elkaar steekt. En het grappige is dat we ook niet altijd een antwoord hebben. Ja. Maar dat we vervolgens dan weer, als we weer bij de camper zijn, op zoek gaan naar het antwoord. Door een filmpje te kijken of het opzoeken op internet. En gebruiken dus ook bijvoorbeeld een schooltv of iets dergelijks. Wat heel erg fijn is voor dat soort dingen. En ook nog leerzaam voor ons. Want wij hebben ook alweer een hele hoop nieuwe dingen geleerd het afgelopen jaar. Ja, en al die podcasts die ze luisteren. Al die podcasts die ze luisteren. Nienke is enorm fan van podcasten op het moment. Nou, om een leuk voorbeeld uit de praktijk te noemen is ons Engelse avontuur. Eigenlijk al in Europa, meteen de eerste maand nadat we begonnen met reizen, waren we in Zweden. En Nienke, Carlijn ook, zijn allebei heel open, heel sociaal, praten graag met andere mensen. En zo zei Nienke altijd op straat als mensen tegenkwamen, hoe heet jouw hond? Maar ja, in het Zweeds had niemand het idee, had niemand in de gaten dat ze het tegen hun had. En werd er dus ook niet geantwoord. En Nienke was er op een gegeven moment echt wel een beetje verdrietig van. Hè? Waarom praten die mensen niet terug? En dat was haar eerste ervaring met talen. Hè? Dat we gewoon allemaal verschillende talen spreken. En dat was voor haar echt een enorme trigger om dus Engels te gaan praten. Hè? Toch de
gemeenschappelijke delende taal. En daar begon ze ook echt al in Europa mee. Hè. Ze kon echt al wel verschillende woordjes. Maar heel makkelijk toepasbaar was het niet. Want de kinderen, die spraken natuurlijk geen Engels. Het was meer dat wij als ouders elkaar dan in het Engels hielpen. Maar pas op het moment dat we dus in Canada en Amerika gingen. Toen is haar taal enorm vooruit gegaan. En spreekt ze nu echt goed Engels. Tuurlijk niet. De grammaticaal is het echt niet altijd even correct. Hè? Dus de woordvolgorde wordt nog wel eens omver gegooid. Maar de mensen begrijpen. Ze kan echt een gesprek voeren met mensen. Dat doet ze ook heel regelmatig. Ze stapt zo op mensen af om een babbeltje te maken. En dat is gewoon ontzettend mooi om te zien. En echt vanuit die motivatie, vanuit haarzelf. Want zij wil gewoon graag communiceren met mensen. En zal ze dat in een andere taal moeten doen. Maar ook het Spaans. We gingen dus vervolgens voor de winter naar Mexico. En dachten wij van tevoren, als we dan toch mooi even een podcast Spaans leren met z'n allen gaan doen. Daar begonnen we eigenlijk enthousiast mee twee dagen. Maar vervolgens zei ze, dat hoeft voor mij eigenlijk niet. Want ze spreken hier toch allemaal Engels. Bij Mexico en dat deel van Mexico spreken ze inderdaad ook gewoon allemaal Engels. Dus daar had ze dan eigenlijk helemaal niet zo'n behoefte aan. En ik denk dat dat alweer zal veranderen als we strakjes in Centraal-Amerika weinig Engels sprekende mensen tegenkomen. Dan denk ik dat ze wel meer Spaans wil gaan leren. Dus dat is eigenlijk wel een mooi voorbeeld om te noemen. Ja, ook wij hebben hier echt wel onze uitdagingen. En zijn er ook zeker wel kleine puntjes, denken wij, die wij niet zo goed kunnen bieden als dat een school dat doet. En één voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld op hun beurt wachten. Hier hoeven ze niet te wachten totdat alle 20 kinderen hun zegje hebben gedaan. Ze zijn gewoon veel sneller aan de beurt. Dus dat vinden onze kinderen inderdaad wel eens lastig. Maar goed, we zijn er ons ook wel weer bewust van. En ik denk dat dat vooral heel belangrijk is. En dan, wat we eerder al zeiden, die rijke leeromgeving bieden. Ik weet niet of we dat op alle vlakken kunnen. Hè? Wij zijn bijvoorbeeld niet heel erg veel met muziek bezig. Dus worden ze ook niet heel erg getriggerd in de muziek. Dan het sociale stuk, daar krijgen we ontzettend veel vragen over. En daar gaan we dadelijk apart even uitgebreid op in. Maar ben je dan niet bang dat je kind achter gaat lopen? En dat is ook wel een veel voorkomende opmerking die we krijgen van mensen. Om eerlijk te zijn, nee. Hè? We hebben gewoon heel veel vertrouwen dat onze kinderen gewoon op hun tempo leren. En ik hou er dan ook niet zo heel erg van om die niveaus heel erg te labelen. Misschien ook nog een stukje in mijn achtergrond als verloskundige. We zijn, als we zwanger zijn, dan willen we allemaal dat het precies op het gemiddelde is. Hè? We willen het niet ervoor, dat ze niet kleiner zijn, maar ook zeker niet groter. Het moet precies gemiddelde zijn. Maar vervolgens wordt een kind geboren en dan wil iedereen vooral dat een kind voorloopt. Hè? Want stel dat hij iets trager is, dan maken we ons allemaal ineens heel veel zorgen. En we vergeten daar gewoon bij dat de ontwikkeling van een kind al gewoon op een hele vroege leeftijd ontzettend ver uit elkaar loopt. Er zijn kinderen die lopen met 8 maanden en er zijn kinderen die lopen met 1,5 jaar. En er is niks geks aan het ene en ook niks geks aan het andere. En als je kijkt hoe ver dat die ontwikkeling daar al uit elkaar loopt, hoe ver ligt die ontwikkeling dan als ze 5 en 6 zijn? En zo wil het ene kind gaan leren lezen als die 5 is of 4 is. En het andere pas als die 7 of 8 is. Dat ligt gewoon ontzettend ver uit elkaar. En daarom vind ik het gewoon heel fijn dat we daar niet mee bezig zijn. En dat we dat gewoon los kunnen laten. En dat we er gewoon het vertrouwen hebben dat ze zeker die basisvaardigheden als leren lezen, schrijven, rekenen. Dat ze dat allemaal gewoon op hun eigen tempo uiteindelijk leren. En dat zien we ook al in de praktijk. Want Nienke en Carlijn, beide zijn ze gewoon ermee bezig. Ja. Allebei op hun eigen niveau, maar ze zijn er allebei inmiddels gewoon mee bezig. Carlijn wordt daar zelfs extra in getriggerd doordat Nienke daar heel erg mee bezig was. Want Nienke was op de leeftijd van Carlijn daar helemaal nog niet mee bezig. Want als je dus we gaan eventjes terug op het voorgaan. Als je dus kijkt hoe dat proces van lezen met Nienke ging. Dus Nienke was totaal niet met letters bezig eigenlijk nog afgelopen winter toen ze net 5 was. Het interesseerde er helemaal niks. En van op het een op het andere moment, bam. Overal zag ze letters, was ze bezig met letters waar ze maar kon. Dat sloeg ineens om.
En dat was een hele tijd zo. En vervolgens heeft het ook eigenlijk een paar maanden stilgestongen. Was ze eigenlijk weer veel meer bezig met cijfers en tellen. Ja. En ook een periode eigenlijk met niks. Of niks in dat gebied. En nu zitten we weer volop briefjes schrijven, woordjes oefenen. En dat ze dus ook heel graag in die werkboekjes werkt. Dat gaat echt met fases. En dat is ontzettend grappig om te zien. Nou ja, houden we dan verder gewoon helemaal niks bij? Nee. Het enige wat we doen is... we hebben de leerlijnen van... de schoolse leerlijnen hebben we uitgeprint. Van groep 1, 2 en 3. En heel af en toe... Oké. Dat hebben we 1 keer gedaan, het afgelopen jaar geloof ik. Zijn we die eens even na gaan lopen. En het was vooral voor ons, toch dat stukje controle, fijn om te ontdekken of we in die rijke leeromgeving iets misten. En toen lazen we bijvoorbeeld iets over rijmen. En toen dachten we, wij rijmen eigenlijk nooit. Gaat een kind dan uit zichzelf rijmen? Ja, misschien wel, misschien niet. Hoe belangrijk is het? Ook nog zoiets. Maar in ieder geval was het voor ons wel, vonden wij die leerlijnen een fijn middel om wel een soort van af en toe te verifiëren van, bieden we die rijke leeromgeving aan, zodat ze gewoon al die facetten gewoon op kunnen pakken als ze daaraan toe zijn. En daarmee kun je dus ook stellen dat we niet echt bezig zijn met het onderwijs in Nederland en het instromen van onze kinderen op het onderwijs. Daar zijn we inderdaad niet mee bezig. Dat hebben we helemaal losgelaten. Mochten we weer terug naar Nederland gaan, dan is het überhaupt de vraag, willen we ze inderdaad naar het reguliere onderwijs of willen we een andere vorm van thuisscholing gaan bieden? Dat weten we gewoon echt nog niet. Moeten we dan ook zien. Dat zien we echt dan wel. En al zouden ze een jaar jonger beginnen of ouder, is dat dan echt heel erg? Ja, wij denken van niet. Wij vinden het voor nu gewoon veel belangrijker dat ze gewoon op hun eigen tempo zich mogen ontwikkelen. Dat vinden we veel belangrijker dan dat ze weer dat bepaalde niveau moeten halen. Ja, dan de sociale ontwikkeling van onze kinderen. En ik denk dat nog wel mensen hier zelfs bezorgd om zijn. Nou, wij absoluut niet. Nee. Absoluut niet. Tuurlijk waren we er wel een klein beetje onzeker over hoe gaat het zich allemaal lopen. Maar tot nu toe pakt zich dat ontzettend goed uit. Onze kinderen zijn heel open en heel vrij in contact. Hè. Ze stappen heel makkelijk op mensen af, op andere kinderen af. Mengen zich in groepen en gaan heel actief dat gesprek aan. Dat zal zeker een stuk karakter zijn. Maar we merken ook wel aan ze dat als we kindjes zien, dat ze ook wel weten van daar moeten we er nu voor gaan. Want straks gaan hun misschien weg of gaan wij misschien weg. Dus dat is ook wel grappig om te zien. Want het is zeker niet dat we iedere dag kinderen zien. Wel regelmatig, maar ook soms wel periodes niet. Het is ook wel een beetje afhankelijk van hoogseizoen, laagseizoen en net waar we reizen. Maar in het algemeen hebben we gewoon echt wel gewoon regelmatig contacten. Maar dat zijn toch ook wel gewoon kortdurende contacten. Hè? 1-2-daagse contacten. En die langere contacten hebben we minder. Als je kijkt naar hoe het was. Carlijn bijvoorbeeld, die leeft nu langer in de camper dan dat ze in het huis waar we woonde. En die weet er ook echt niks meer vanaf. Bij Nienke is dat wat anders. Die heeft wel nog wat herinneren. Ze mist bijvoorbeeld 1 specifiek vriendinnetje van het kinderdagverblijf nog wel. En daar hebben we ook regelmatig sturen we wat filmpjes over en weer. En voor de rest hebben ze echt wel een vaste vriendschap gesloten met kindjes van Mugjes op Reis op Instagram. Dit gezinnetje troffen we al in ons eerste jaar in Europa. Waarmee we regelmatig afspraken. En zij zijn nu ook in Noord-Amerika. En die zien we dus wel regelmatig. Ja. We hebben vorig jaar in de winter dat was dus afgelopen jaar. In de winter hebben wij onverwacht, want dat was niet ons plan, 2 maanden samen rondgetrokken daar. En we vonden dat ook wel heel belangrijk om hun echt te ontmoeten. Want het zijn wel gewoon hele kortstondige contacten die we gewoon door het jaar heen hebben. Maar wij vonden het ook heel belangrijk dat de kinderen
een langere tijd bij dezelfde kinderen zijn. Zodat daar ook wel gewoon eens conflicten kunnen ontstaan. En er weer ruzies goed gemaakt moeten worden. En ja, het was eigenlijk prachtig om hun zo samen te zien. Het waren dus 5 kinderen van de leeftijd bijna 3, 5 en 6 en 6, een tweeling. En die hadden zo'n fantastische dynamiek samen. Ruzies, die zijn er niet eens veel geweest. Maar er was ook niet echt één leider. Maar er was ook niemand die buiten boord viel of over zich heen liet lopen. Ze speelden met z'n 5, ze speelden met z'n 3, met z'n 2 alleen. Ja, dat ging gewoon ontzettend soepel, natuurlijk. Echt heel mooi om te zien. Dus ja, zorgen om hun sociale vaardigheden, die hebben we absoluut niet. Nee. Dus ja, dat vinden wij dus voor nu ook absoluut geen reden om onze plannen te veranderen. En het mooie is dat we met het gezinnetje de aankomende winter weer een poosje samen zullen gaan reizen. En daar kijken onze kinderen ook ontzettend naar uit. En wij ook. Want het is ook gewoon wel heel fijn om onze vrienden weer te zien. Want in de tussentijd zijn we gewoon een hecht stel vrienden geworden. Nog even een kleine aanvulling hierop. We merken dus ook dat het niet altijd nodig is om met leeftijdsgenoten te zijn. Als onze kinderen behoefte hebben aan sociale contacten, dan stappen ze af op wie dan ook. Of het nou kleinere kinderen jonger dan hun zijn, of oudere kinderen of volwassenen. Ze leren van iedereen en spreken mensen dus ook gewoon heel makkelijk aan. Uit interesse, als iemand een vis staat te vangen, dan lopen ze daar geïnteresseerd naartoe. Goh, wat ben je aan het doen? En waarom doe je dat? En waarom doe je dat? Precies? En mensen zijn natuurlijk ook gewoon, zeker de mensen die hier onderweg zijn daar dus ook gewoon heel open in. En zijn ook altijd open voor een praatje terug. En ja, zo staan ze dan samen met diegene dan te vissen. Dus in dat opzicht is het een ontzettend rijke ervaring van wat ze van jong en oud opsteken. Ja, precies. Ja, wat als de kinderen ouder worden? Ja, ouder wordende kinderen, dat zorgt wel weer voor andere uitdagingen en andere obstakels. Maar ik moet eerlijk zijn, daar zijn we eigenlijk nog niet heel erg mee bezig. Dat zien we tegen die tijd wel. Als de behoeftes van de kinderen veranderen, dan zullen we daar weer op in moeten spelen. En dan vinden we daar ook vast wel weer een nieuw plan op. Ook kregen we de vraag, wat als je kinderen dan zelf naar school willen? En ik moet zeggen dat ik toen dacht, ik weet niet of we die vraag op die manier krijgen. Want ze weten niet wat school is. Ze zijn er nog nooit geweest. Ik denk dat hun beeld van school vooral is dat ze met andere kinderen samen zijn. Dus als hun behoeftes veranderen tegen die tijd en wij ons leven, de reis, hun omgeving niet meer toereikend is om te leren wat ze willen, dan zullen we een ander plan moeten maken. Ja. Maar goed, dan zijn we denk ik ook nog wel heel wat jaren verder. En dat zien we dan wel weer. Want ik denk dat we voor de komende jaren in theorie ze nog heel veel kunnen bieden. Ja. Hoe is het dus om af te wijken van de standaard? Nou, ik vond het een mooie vraag. Het is grappig hoe je standaard eigenlijk verandert. Want voor ons voelt het echt als iets natuurlijk. Het beste wat we gewoon kunnen doen. Net zoals de stap toen om te gaan reizen in het algemeen. Eens. Dit was gewoon de juiste en goede keuze voor ons om te maken. En het mooie is dat je gewoon tegenwoordig heel makkelijk in verbinding kunt komen met mensen die ook dezelfde ideeën en gedachten hebben. En zo zijn we dus sinds kort lid van de unschooling community van Life is a Choice op Instagram. Met verschillende gezinnen die of unschoolen of gewoon merken dat het schoolsysteem niet bij hun of bij hun kind past. En het is gewoon ontzettend fijn om te sparren met andere mensen, met dingen waar we tegenaan lopen. En ze organiseren ook regelmatig workshops waarbij experts over een bepaald onderwerp praten. Allemaal gewoon om allemaal handvaten te bieden en verdieping om die rijke leeromgeving. Ik blijf daar gewoon die rijke leeromgeving te bieden aan de kinderen. Dus dat is ook echt ontzettend fijn. Het is een fijne groep. Ja, een fijne groep om op terug te kunnen vallen.
En je leert een heleboel van de problemen waar anderen tegenaan lopen. En zo maak je het jezelf een stuk makkelijker om ook om bepaalde vraagstukken op te lossen. Ja. Ja, en hoe het nou verder gaat als we ons weer in Nederland zullen gaan settelen. Geen idee. Zoals we het net ook al zeiden, zijn we daar nog helemaal niet mee bezig. Voor nu bevalt ons deze manier van leven nog goed. En zijn ook onze kinderen ontzettend happy. En want dat zou dus voor ons een reden zijn om ons plan bij te gaan stellen. Als iemand van ons gewoon niet meer, zich niet meer goed voelt bij de levensstijl die we hebben. Maar tot nu toe voelt het gewoon nog steeds 100% goed. Natuurlijk. Net zoals we toen de keuze maakten om gaan reizen. En dat gewoon heel goed voelde en natuurlijk voelde. Is dat eigenlijk onveranderd. We vinden het gewoon ontzettend mooi, fascinerend. Ja, ik kan een hele hoop woorden erbij zeggen. Om deze tijd met de kinderen zo intensief door te brengen. Om ze te betrekken in alles. Om ze te laten leren. Van een manier van leven. Ja, door het leven van de wereld. En ze gewoon te zien ontwikkelen. Je ziet gewoon dat ze, wat we al eerder al zeiden, dat ze dus gewoon willen gaan lezen. Omdat ze dat gewoon willen gaan toepassen in de praktijk. Maar ook het leren van de natuur. En veel dichter met de natuur zijn. Zo zien we nu overal... zien we overal de zalmtrek. We zaten 2 dagen geleden nog te kijken naar de zalmen die terug naar hun geboorteplek gaan om daar te paaien. Maar we zien hier ook alle mensen uit Alaska die hun wintervoorraad eten bij elkaar aan verzamelen zijn. Een totaal andere manier van leven als dat wij dat in Nederland gewend zijn. En dat is ook gewoon wel een stuk cultuur die ze daardoor gewoon heel erg mee krijgen en meenemen. 3 weken geleden stonden we nog bij een dancefestival van de First Nations, de Indianen. Zo ontzettend waardevol om ze dat allemaal mee te geven. En onze kinderen vragen dan ook, waarom vang je dan al die vissen? En dan wordt gewoon uitgelegd dat ze daar de hele winter van moeten eten met hun gezin. En dan zie je die wieletjes draaien in hun hoofd van, maar wij gaan naar de supermarkt, kopen alles, maar zij verzamelen gewoon. En dan schieten ze een dier, wat we vertelden, een moes, en die eten ze ook op. En dan hebben ze gewoon voor de hele winter genoeg vlees. Ja. En nu binnenkort komt de tijd van de bessen. En dan gaan ze bessen verzamelen, eten en champignons en dat soort dingen. Het is gewoon heel bijzonder dat je met de natuur leeft in plaats van in de natuur. Dus kort gezegd staan we nog steeds helemaal achter onze manier van onderwijs, manier van leven. Dat is voor ons, hoort dat wat meer in één zin. En zijn we daar gewoon nog steeds heel blij mee. Zeker. En ik denk dat we daarmee deze video ook maar afronden. Ja. Mochten er vragen zijn, dan zullen we die zeker beantwoorden. Stel ze dan hieronder in de reacties. En als er interesse is, dan kunnen we ook over een jaartje of zo alweer een 2.0 vervolg maken. Over hoe het allemaal verder gaat. En meer verdieping waar daar interesse is. Dus bedankt voor het kijken. Tot de volgende. Doei. Doei.